Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De verkoop van Banco de Caribe verloopt een stuk moeizamer dan gedacht. Er zou veel discussie gaande zijn binnen de centrale bank van Curaçao en Sint Maarten. Extra begrijpt dat er voor- en tegenstanders van verkoop zijn. Volgens ingewijden zal de onrust niet zonder gevolgen blijven. Dat zou nu al zichtbaar zijn, aangezien Banco de Caribe de status van correspondent bank voor een Nederlandse bank inmiddels is kwijtgeraakt. Daarnaast lijkt het erop dat er een spel gespeeld wordt over de verkoopprijs. Ingewijden uit de financiële sector schatten de huidige boekwaarde van Banco de Caribe op zo'n $180 miljoen. Desondanks zou de afgesproken prijs voor Banco de Caribe slechts $120 miljoen bedragen. Financiële experts begrijpen volgens Extra het prijsverschil niet en trekken nu ook de rol van CBCS in twijfel. CBCS is de verkopende partij, maar desondanks lijkt het alsof CBCS juist de koper helpt. De gevangenhouding van notaris Johnny Kleinmoedig is gisteren geschorst na de uitspraak van de rechter. Kleinmoedig werd op 10 september tot 18 maanden celstraf veroordeeld wegens verduistering en witwassen. Hij mag het hoger beroep van zijn zaak in vrijheid afwachten. Advocaten Braam en Jansen dienden bij het Hof een verzoek in voor de directe vrijlating van Kleinmoedig. We hebben de zitting met het Openbaar Ministerie en de rechter als erg prettig ervaren, zei Braam. Het Hof ging akkoord met het verzoek van de advocaten. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrãozita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De politie heeft de identiteit van de overleden overvaller vastgesteld en bekendgemaakt. Het gaat om de 18-jarige Curaçaoenaar Janser Melanio Edgar Nicasia. Het slachtoffer zat samen met 2 andere overvallers van 22 en 18 jaar in de auto toen deze na een wilde achtervolging over de kop sloeg na een botsing met een andere auto. Het drietal had even daarvoor een minimarket aan de Dr. Maalweg overvallen. Op dit moment is het onduidelijk of het slachtoffer is overleden aan de gevolgen van het ongeluk of aan een van de geloste waarschuwingsschoten van de politie. De autopsie zal de doodsoorzaak vaststellen. Bij een controle op een bouwplaats zijn 8 ongedocumenteerden opgepakt. Functionarissen van BAP, politie, immigratie, SVB en SOAW gingen samen met de militie gisteren langs bij de bouwplaats van een appartementencomplex in Vredenberg. De controle is een vervolg op eerder gestarte controles, waarbij de autoriteiten hebben aangegeven extra aandacht te geven aan bouwplaatsen. Op dit moment wordt er gewerkt aan het opzetten van verdere controles. Zoals eerder al aangegeven hebben de controles niet alleen gevolgen voor de ongedocumenteerden, ook werkgevers en opdrachtgevers zullen gestraft worden.
In een interview met de Extra laat het hoofd van de Economische Inspectie, Ronnie Cornelis, weten dat tijdens controles afgelopen weekend het erop lijkt dat steeds meer mensen zich niet aan de maatregelen houden. De bevolking wordt ongehoorzaam, zegt Cornelis. De inspecteur geeft als voorbeeld steeds meer mensen te zien dansen. Op het moment dat de functionarissen bij een locatie arriveren, wordt gestopt met dansen. Maar als de functionarissen weer weggingen, ging het feest weer vrolijk door, zegt Cornelis. Het lijkt erop dat dit gedrag niet gaat veranderen. Integendeel, we houden er zelfs rekening mee dat het ongehoorzame gedrag zich zal gaan ontwikkelen tot verzet tegen de controles, aldus Cornelis. Luchtvaartmaatschappij Air Belgium heeft in de vlucht naar Curaçao veel wijzigingen doorgevoerd. Air Belgium zou de vluchten naar Curaçao in eerste instantie hervatten op 23 oktober. Dit is met 8 weken uitgesteld naar 15 december. In plaats van Charleroi vertrekken de vluchten vanaf Brussel. Voor Curaçao is het uitstel vervelend. Het eiland heeft de toeristen hard nodig in het laag- en tussenseizoen. Elke woensdag en zaterdag vertrekt er een vlucht vanuit Brussels Airport via Punta Cana naar Curaçao. De terugvluchten zijn rechtstreeks naar Brussel. Voortaan zal Air Belgium vliegen met haar gloednieuwe Airbus A330-900. Aan boord zitten 286 stoelen. De Curaçao Tourist Board start met een toerismeproject op basisscholen. Het programma werd maandag gelanceerd op Wereldtoerismedag in het bijzijn van minister Ruissando Seintje van Economische Ontwikkeling, de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitri van Heijdorn en CTW-directeur Hugo Clarinda. De leerlingen maken kennis met toerisme door middel van interactieve video's in combinatie met een werkboek dat hen leert over de verschillende toeristische gebieden. Het project zal van start gaan in groep 5 met een vervolg in groep 6 en 7. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.